Goedenavond allemaal. Welkom. Leuk dat je kijkt naar de tweede versie van zingen tijdens deze adventstijd. Het is ineens een hele andere wereld dan vorige week. En ik weet niet hoe je erin zit. Ik weet ook niet hoe je de eerste keer lockdown beleefd hebt. Misschien was het een goede tijd. Zie je het wel zitten de komende 5 weken. Misschien was het heftig, moeilijk, pittig. En dan is het best wel wat om te weten dat je er weer middenin zit. En ook juist daarom denk ik dat het zo mooi is om nu met elkaar te zingen van een God die ons hoop geeft, die ons verwachtingsvol naar de toekomst laat kijken. En toen ik erover nadacht, toen kwam ik bij Maria uit, die van de engel hoort dat ze in verwachting is. En we hebben dat verhaal al 180 keer in ons leven gehoord. En ik weet niet hoe het jou vergaat, maar nou ja, ik denk er dan soms niet eens meer zo bij na. Maar toen ik er nu wel bij nadacht, viel het me op dat Maria schrok en dat waarschijnlijk haar leven ook overhoop lag op dat moment. En wat de engel dan zegt, vond ik heel mooi, wil ik je voorlezen. Die zegt namelijk tegen haar: de Heilige Geest zal over je komen en de kracht van de Allerhoogste zal je als een schaduw bedekken. En ik vond dat een prachtige tekst voor Maria, maar ik vind het ook een prachtige tekst voor ons. De wetenschap dat de Geest bij ons is, dat God ons kracht geeft en ons overschaduwt. En op die manier ook de komende weken met ons mee wil gaan. Nog een klein stukje verder zegt de engel vervolgens: luister, Elisabeth, je nicht, is ook zwanger. Ga naar haar toe en deel samen van wat je nu samen beleeft. En ook dat vond ik zo'n mooi stuk van wat hier staat. Het is een mooie oproep om elkaar toch op te blijven zoeken binnen alles wat kan. Te delen hoe je dit ervaart. De kerstperiode, adventstijd, nu op deze manier, maar ook straks als we verder gaan. En het is mooi om elkaar ook daarin te kunnen bemoedigen. En daar is dit een onderdeel van. En we hopen dat je je ook bemoedigd voelt door de liederen die we met elkaar gaan zingen. Ja.